En dit is dan de poppen dat heel Nederland op zit te wachten. Megan. Het famke waar Bennemijn keizersneed in het MCL-ziekenhuis in Ljouwt. Met mijn dochter meidje het bij de goed. Tuurlijk is het risico bij mij groter. En of het kind het later leuk vindt dat ze een oude moeder heeft. Ik hoop dan alleen maar dat ze zo ontzettend veel van me houdt. Dat ze blij met me is. En omgekeerd dat ik dat ook heb. Terug omstandigheden wie Tineke Geesink nog net jedde mem worden. Hoewel ze op dat stuit al linnen wennen en geen vaste partner hier, besleert Tineke Geesink dat ze toch graag een benchje op de vrouw zetten woe. Ek alweer is een vrouw van 62 jaar. Ze rek in verwachting naar een vruchtbaarheidsbehandeling in het Boeteloon. Het speelde altijd nog wel in mijn hoofd. En er was eigenlijk een aanleiding dat ik op een nacht niet kon slapen en een televisieuitzending zag die daarover ging, over oudere moeders. En toen kwam ook die Italiaanse arts aan het woord. Antinori. Antinori. En dat was een Belgische mevrouw en die had al een kindje en die wilde eigenlijk nog graag een tweede. En zij vroeg van, tot welke leeftijd wilt u helpen of kunt u helpen? Nou, en toen zei hij tot 263. Nou, en toen ging er bij mij een soort knop om en toen dacht ik, als ik het nu nog wil, dan moet ik het nu proberen. En dan ga ik ervoor en dan ga ik alles in het werk stellen om te kijken of het nog werkt. En anders, zo niet, dan is het dus voor altijd klaar. Dan moet ik zien dat ik daar rust in kan vinden. Nou, en zo is het eigenlijk begonnen. Tineke Geesink is tierenwies met haar famke. Wel kan ze begrijpen dat een soort mensen kritiek op haar ha, omdat ze op 63-jarige leeftijd nog mem worden is. En ik denk, het hoeft niet altijd een nadeel te zijn aan oudere moeders. Er zijn natuurlijk ook een hele hoop jonge moeders waarvan ik denk, wat doen die nou eigenlijk met hun kinderen? Gaan die ermee leuke dingen doen of niet? Er zijn ook wel jonge moeders die beperkingen hebben, hè? Lichamelijk of geestelijk. En dan denk ik van, ik kan daar allemaal wel iets op bedenken, maar ik kan dat ook niet van tevoren zeggen. Maar hoe je het ook went of keert, de kans dat jouw kindje op jonge leeftijd wees wordt is groter dan bij veel andere moeders. Absoluut, ja. Maar dat neem je voor lief? Ja. Waarom? Ja, misschien is dat wel heel egoïstisch, omdat ik dat ondanks alles dan toch nog zo graag wil. Doel is dat NOS-journalist Martijn Brink, die een mooie sisser is, letter een documentaire meidje zil over Tineke Geesink.